Hilly van der Meulen werkt al heel lang in ziekenhuis de Sionsberg. Ja, ik werk hier al heel erg lang, ja. Ja, vanaf zo'n 20, dus... Maar Sarah Skoft als de Arone Peer hier had ze nog net eerder maken. Maar de inkrimping van het ziekenhuis, het faillissement en de terugstart, maar ook de laatste paar maanden van verbouwing. Nou, dat is haast net omschreven, want dat wie puin, stof hebben. De plafond, daar hongen al je treden uit. Maar ja, mijn zin hoe het nou worden is. Een grutpad van het ziekenhuis is al rond de tijd verbouwd. Het is van een volwaardig ziekenhuis gaan naar een polyklinisch ziekenhuis, dus zonder bedden. De inkrimping en de verbouwing zorgen voor oerlijst, maar nevens de medewerkers hebben ze geen klachten gehad. Onze patiënten kijken met grote ogen wat hier allemaal gebeurt. Die vinden dat allemaal hartstikke leuk dat we weer zo aan het opbouwen zijn. Dus die nemen dat soort ongemak ook allemaal. De afdeling cardiologie van Harma Koning hoorde net verbouwd te worden. Maar ik hier binnen ding verhoren. Zo binnen gewoon collega's na het faillissement net weer omkwam. Dat was het minste van alles. Wij zijn, toen het failliet ging, allemaal heel raar uit elkaar gegaan. Het was ineens over en uit. En we moesten allemaal weer solliciteren op onze banen. Ja, en bepaalde collega's zijn niet aangenomen. Ja, dat deed zeer. Dat zit nog steeds niet lekker. Maar ja, that's life. Daar kunnen we niks meer aan doen. Joet gaat het ziekenhuis officieel weer open. En de medewerkers hopen dat ze nou eindelijk weer vooruit kennen. Ja, dat was een hele vervelende periode. En daar ben ik hartstikke blij dat het nou weer saai is. We moeten vooruit zien, we moeten net weer waarom zien, net heel tijd na die vervelende tijd. We hadden hier hartstikke mooi maken nou. Dus de afdeling is prachtig verbouwd. En daar ben we heel erg blij mee. En we hebben een prachtig team om het werkje weer voor te zetten, zeg maar. Ook de patiënten van de Sionsberg binnen wies met de nieuwe start van het ziekenhuis. Nou, geweldig dat dit weer gebeuren gaat. We hadden Skoft mist, het had een tjustere tijd west voor onze omwoners hier alle jaren. En we zijn ook zo blij dat het weer in opgaande lijn is. Morgen op de Iependaai kan elke niet in de nieuwe Sionsberg komen te zien.